Madelon Spoor uit Hezen was 4 jaar de levenspartner van Hans Wiegel. Ze ontdekte hoe het is om de partner van een bekende Nederlander te zijn. De roddelbladen verdraaiden haar uitspraken. Nou, dat er toch wel regelmatig eigenlijk dingen, interviews gefingeerd worden. En als ze wel gehouden worden, dat datgene wat de persoon zegt, dat het zodanig vervormd wordt, dat het eigenlijk niet meer klopt. Dat is wel een beetje de ervaring die ik heb en dat vind ik eigenlijk heel jammer. Spoor vindt het ergste dat ze in zakelijke sfeer is aangetast door de onwaarheden in, zoals ze zelf zegt, de weekblaadjes. Nou, last van ondervonden, ik vind het wel heel sterk, maar het is niet prettig. Het is niet prettig. Ik ben dus coach, ik heb een eigen bureau, coachingbureau en trainingsbureau. En dat houdt integriteit in en ook vertrouwen. En dat vind ik heel belangrijk. Dat vind ik eigenlijk nog belangrijker dan of ik privé aangetast word. Want dat is iets wat ik uitstraal en wat zoals het ook is en waardoor mensen ook voor mij kiezen. En vertrouwen hebben en hun verhalen ook durven te vertellen aan mij. En ik ze daarom ook de tools kan geven om daar iets mee te doen. En dat krijg je dan dat natuurlijk een beetje in een andere vorm wordt gegoten op die manier. Hans Wiegel en Madelon Spoor kennen elkaar nog van vroeger. Na ruim 40 jaar kwamen ze elkaar tegen bij een Eindhovens bedrijf. En de vonk sloeg over. Wiegel trok al snel bij Spoor in. Ondanks dat ze uit elkaar zijn, wonen ze nog steeds onder één dak. U en Hans Wiegel zijn uit elkaar, maar u woont wel onder één dak. Geen gescheiden muur ertussen. Hoe werkt dat? Nou ja, het zijn oorspronkelijk 2 huizen. Dus ik heb mijn oude huis eigenlijk weer ingenomen en hij zijn huis. En we gaan ook samen vaak uit eten en we hebben gewoon een vriendschappelijke relatie. Want nogmaals, we hebben helemaal niets te verbergen en er is ook helemaal geen dramatische vorm is er aanwezig of wat dan ook. We zijn hebben het heel fijn. Niets te verbergen dus. Waar is dan toch met de liefde fout gelopen? Nou, dat is iets wat tussen ons is. Dat is iets wat echt privé is. Dat gaat niemand iets aan. Dat is inderdaad, dat blijft tussen ons tweeën, het besluit wat wij genomen hebben. Lees het complete interview op ed.nl.